was created by a fifth grade of Scorpion person, okay? Dus als we kijken, je hebt mee te maken met negatieve energy, negatieve mensen. Sommige van jullie hebben mee te maken met een boodschappenvrouw en een leiervrouw. Mensen is nou van op de hoogte. Nou, maandag is de dag waar een heleboel informatie is nou boven water gekomen. De informatie is over Romley of boodschappenvrouw en haar kind. Dat hebben heleboel geld genomen om de valse benodigdheid. Mensen komen achter dat deze twee mensen, een Romley of boodschappenvrouw en haar kind, dat is een kreef, hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Deze kreef en haar moeder, dat is een Romley of boodschappenvrouw, hebben documentatie, informatie en details en hebben heleboel geld genomen om de valse benodigdheid. Dus op dinsdag is een goed dag. Goed nieuws komt op dinsdag. Dinsdag is een goed dag. Dinsdag ben jullie blij dat jullie zijn achtergekomen waar de geld is gebleven. Is nou dat is een situatie waar heleboel geld was vermist. Of heleboel geld. Mensen gaan nou recognize hoe een jong vis, kreef of scorpion komt aan heleboel geld. En een bank die gaat naar de bank even gaan vragen wie heeft de rekening geholpen voor deze jong vis, kreef of scorpion. En ze komen achter dat een WATERMAN persoon is degene samen met een vis, kreef of scorpion hebben de rekening geholpen. Dus mensen nou zitten te bekijken omdat de tweeling gaat even vertellen, nee, de kreef is niet wie ze zegt dat ze is. Een tweeling komt nou achter dat ze partner heeft geliegen en bedrieger. Een tweeling is nou recognized dat zijn partner zit iets te doen dat was niet door boven water. Een waterman en een weeskalman, want jullie waterman is geconnect met deze situatie. Nou, wat is gebeurd? Mensen recognize wat een kreef en zijn moeder heeft gedaan. Een kreef en zijn moeder, dat is de Romley of boodschappen, hebben data en informatie van de computer of een tweeling genomen en verbruikt. Oké? En de data en informatie dat was weggehaald van deze tweelingcomputer, die hebben het verbruikt om zijn moeder, de Romley of boodschappen, in een land te krijgen. En nou hebben een heleboel geld genomen om de valse benodigdheid. Dus nou zie ik dat deze twee mensen worden gepakt, omdat nou een jong vis, kreef of scorpion en zijn moeder staan nou om te zeggen, hey, we kan die mensen niet. We kennen de mensen niet. Ik weet niet hoe de mensen hebben onze data en informatie, maar we gaan de mensen niet. Dus mensen gaan even nou recognize dat een jong kreef en een oude kreef door communicatie een bank nou gaat even recognize, want jullie bank managers gaat nou recognize dat deze jonge kreef en deze oude kreef heeft iets gedaan en iemand onder data en informatie gebracht om soms soort van een bankrekening te openen. En jullie man gaat even achterkomen, omdat ik zie dat het is een situatie waar mensen recognize dat jullie waterman was degene dat had documentatie en informatie van een tweelingcomputer afgehaald en gebruikt het om soms soort van bankrekening te openen voor een Romley of boodschappenperson. En dat is hoe deze vrouw kunnen zoveel geld genomen. Dus de waarheid is nou uit. En het kan dat. Dit is een onderzoek dat is geplaatst om te zien wie is dat vrouw en wat is de connection tussen dat vrouw en deze vrouw. En mensen nou recognize, want de communicatie komt uit, dat deze jong kreef heeft heleboel geld genomen en dat is de moeder. De Romley of boodschappen is de moeder en de Romley of boodschappen en de kreef heeft data en informatie van de tweelingcomputer weggehaald en verbruik ik om soms soort van bankrekening te openen. En ik zie dat die gaat
echt deze oude kreef gepakt worden, omdat deze oude kreef op de bankrekening geholpen heb in iemand anders naam. En is data en informatie dat was genomen van de computer van een tweelingman. Dus een tweelingman nou is van de slof af. Deze tweelingman denkt, wat? Deze tweelingman is nou van op de hoogte dat ze kreef partnervrouw en zijn moeder hebben data en informatie van zijn computer weggehaald en bankrekening geholpen. En samen met een oude kreefvrouw bankrekening geholpen en iemand data en informatie verbruikt. Dus ik zie problematische situatie. Ik ken dat sommige van jullie in een corporation institution samen met je manager, een tweelingman en een waterman zit een situatie op te zoeken. Ik zie problemen voor een waterman, omdat de waterman is nou gaan recognize dat de data en informatie is niet voor deze oude kreefvrouw. Nou is zoiets als de bel is getrokken en mensen vragen deze waterman, hoe kom je aan de data en informatie? En mensen gaan nou recognize dat de data en informatie is van een tweelingcomputer weggehaald. En deze tweelingman is nou volwassen om te weten wat deze oude kreef met deze jonge kreef. En deze zijn niet moeder en kind. Deze zijn twee mensen dat kenden elkaar. En het is zoals ze hebben some sort of a nep spelen van geld te vervangen. Dus heleboel geld. Mensen nou recognize hoe een wrongly of boodschatte vrouw is nou op heleboel geld gekregen. En ik zie dat sommige banken gaat ze excuses aangeboden aan sommige van jullie. Omdat de bank nou recognize dat een jong viskreef of scorpion samen met zijn moeder een Ramli of boodschatten heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En nou, een tweeling is nou achtergekomen wat zijn partner de kreef heeft gedaan met zijn moeder. Dus een grote diefstal, die gaat een oude kreefvrouw of een oude scorpionvrouw worden gepakt. Die nou recognize dat deze kreef of oude scorpionvrouw is degene dat access some sort of a documentation en informatie en verbruik een jonge kreef om some sort of a bankrekening te openen. Die zitten mensen post te nemen. Die zitten mensen computer te access en data weg te halen. En mensen gaan nou recognize de oneerlijkheid van een oude kreef. Voor sommige deze kreven, viskreef of scorpionvrouw. En hoe ze is bij documentatie en informatie gekomen. Een tweeling nou recognize dat de data en de informatie was van zijn computer weggehaald. En now people recognize wat diegene heeft gedaan. En een grote diefstal, waar espionage, documentatie. Dus ik zie een oude vrouw. En zoals een oude vrouw zegt tegen de tweeling, laatste tweeling, heb je, weet je, mijn ouders informatie en mijn informatie van je computer weggehaald. Omdat ik weet wat je vriendinnetje heeft gedaan de laatste tijd. Ze hebben in je mail ingebroken en heeft mijn mail. Dus ik vraag je, heb je mijn informatie, mijn family informatie van de computer weggehaald? En dan is zo, mensen gaat even recognize hoe data en informatie was gewoon gepleiten. En mensen komen op met data en informatie is door de computer van een tweeling heleboel informatie daarvan te weghalen en verbruiken om heleboel geld bij te komen. Dus ik zie grote problemen voor een kennis in een andere staat of een andere plaats. Mensen recognize hoe deze kennis gebruiken een oude vrouw, data en informatie in Nederlands op te vragen aan de volste benodigdheid. En mensen is nou van op de hoogte. Mensen nou koppelen de netwerken en recognize de leugens en deceptiveness van een oude viskreef of scorpion vrouw. Dat heeft data over iemand anders opgehaald om de volste benodigdheid
Alles is nou boven water gekomen. Dus goed nieuws voor jullie waterman mensen. Je komt achter waar helemaal geld is gebleven. Jullie nou recognize dat deze viskreef van Scorpion is zeer deceptive. Een heleboel communicatie komt uit. A corporation now recognize dat een oude viskreef van Scorpion heeft data en informatie van een oude vrouw misbruik gemaakt en heeft het opgevraagd en een jonge persoon in een ander land gestuurd. Nou, mensen is nou van op de hoogte en recognize de oneerlijk spelletje. Dames en heren, ik ga zeggen namaste. Tot volgende week.